Ja, goedemiddag. We zijn weer live op Facebook, livestreaming. Mijn naam is Eduard van Nieperen. Ik ben makelaar bij Ellen Mauta, makelaarij in Naarden. En vandaag heb ik de eer om jullie een appartement te laten zien wat wij recent in de verkoop hebben gekregen. Dat is een appartement gelegen op de Amersfoortse straatweg 90C1 in Naarden. Het betreft een appartement in een serviceflat. De flat dat betreft een coöperatieve vereniging. En er zit altijd even een verhaal aan vast wat niet iedereen weet. Op het moment dat je een appartement koopt in een coöperatieve vereniging, wil zeggen dat je eigenlijk een lidmaatschap koopt. Een lidmaatschap binnen de vereniging met het recht op gebruik van een appartement in dat gebouw. Dus de eigenaar van het gebouw, dat is de vereniging. En je koopt dus het lidmaatschap. Belangrijk ding om te weten is dat dat een appartement betreft waar je niet zo makkelijk een hypotheek op kunt krijgen. Eigenlijk, nou ja, heel moeilijk. Of niet. Dus dat is altijd belangrijk om te weten. Zoals gezegd, het is een service flat. Heel veel mensen denken dan ook dat daar dan een soort zorg in zit. Dat is hier ook niet het geval. De service die hier verleend wordt is door middel van een eigen keuken. Er is personeel die het gebouw schoonhoudt, het vuil wegbrengt, dat soort zaken worden hier voor je geregeld als je hier woont. Belangrijk ding, ander ding is om te weten is dat bewoning hier vanaf 45 jaar mogelijk is. Dus ben je jonger dan 45, helaas, dan is het niet toegestaan om hier te wonen. Ik ga de camera omdraaien en ik ga jullie laten zien wat het appartement te bieden heeft. Ik sta inmiddels al binnen. Meestal staan we buiten, maar dat is best nog wel een stukje om vanaf de hoofdentree naar het appartement te komen. Dus vandaar dat ik alvast eventjes naar binnen ben gegaan. En ja, wat ik al zei, ik heb de camera gelijk omgedraaid richting het uitzicht. Want dat is toch wel heel mooi als je hier woont. Je kijkt uit op de gezamenlijke tuin van de vereniging, een aantal mooie monumentale bomen. Er is een vijver, zoals je kunt zien. En in de zomer kun je natuurlijk voorstellen dat dit ja, prachtige groen uitzicht is. Nou, de zon die werkt ook mee. Het is de westkant, dus je hebt hier vanaf de middag tot aan de avond heb je hier de zon. En er is ook een balkon aan deze kant en er zijn zonneschermen. Die heb ik nu maar eventjes opengelaten om duidelijk te kunnen laten zien hoe de zonligging is. Ik begin even bij het begin. Tenminste, ik was natuurlijk al begonnen, maar ik loop even terug naar de entree. En dan zal ik even laten zien waar het appartement zich in het gebouw bevindt. Is de achterkant ook vrij uitzicht over het componistenkwartier van Naarden. En het gebouw heeft een tweetal liften, trappenhuis en de toegang met het trappenhuis, die vinden we hier. Dan zien we daar een hele lange gang. Daar liggen de meeste appartementen. 14 op één woonlaag. En aan deze kant heb je een heel klein kort stukje met slechts twee woningen, waarvan dus de achterste dit appartement betreft. Het is een hoekappartement. Dus op zich is dat natuurlijk wel heel fijn dat je niet een hele lange galerij over hoeft te wandelen. En daarnaast, er komt niemand voorbij. Dus er is veel privacy bij dit appartement. Nou, zo komen we dus in de hal. Het is een appartement van 62 vierkante meter. Verdeeld over twee kamers, de badkamer en de keuken. Met hier dus de keuken. En dan zien we hier opvallend rechts een kookplaatje. Dan zou je denken, die is niet groot,
Nee, dat klopt. Dat is ook puur alleen maar voor eventueel om wat op te warmen. Want zoals ik net aan het begin al zei, er is een eigen keuken die het warme eten verzorgt binnen de vereniging. Daar betaal je per maand 104 euro voor. Krijg je 5 maaltijden in de week. Dus maandag tot en met vrijdag. Nou, hier dan de woonkamer. Heel mooi groot raam, waardoor je voldoende licht naar binnen krijgt. Dat is wel duidelijk. En van oorsprong was de deur rechts, of tenminste de opening rechts, deze. Die was er niet. Zat er hier in de muur een deur en die bracht je naar de slaapkamer. Nou, door deze opening te maken, maak je het wat ruimtelijker. Ook hier weer veel glas, dus veel licht. En hier zien we dan de slaapkamer. Zou dus ook goed kunnen om weer die opening dicht te maken, mocht die wens er zijn. Grote kastenwand met de deur naar de badkamer. Die heb ik al even opengezet. Daar is die opening weer. En hier dus zicht op het balkon. Het gebouw achterin. Even kijken of ik dat kan laten zien. Daar, dat zijn ook appartementen. Maar op de begaande grond zitten daar ook een aantal winkels, waaronder een grote Albert Heijn. He, dus voor wat dagelijkse benodigdheden kan je daar de boodschappen doen. Er zit een Ethos, er zit een banketbakker. Nou, de badkamer, die is een aantal jaren geleden vernieuwd en wat vergroot. Hier links om het hoekje, eigenlijk waar dus nu mijn vinger heen en weer gaat, daar zat vroeger een kast. Die kast, die, even kijken of ik dat zo kan laten zien, er zat hier een doorgang vanuit de slaapkamer. Die kast is weggehaald, waardoor die ruimte bij de badkamer is getrokken. En daarnaast hebben ze ook het separaat toilet ook bij de badkamer getrokken. Hè? Dus hier stond een wandje met een deur tussen het toilet en de badkamer. En daardoor voelt het allemaal een stuk ruimtelijker aan. Douchecabine. Mocht je het gouden randje nou niet mooi vinden, dan is dat natuurlijk aan te passen. Hè, maar toilet, douche, wastafel. En daar zien we nog de deur naar de hal. Ja, dus als er visite is, hoeven ze niet door het slaapgedeelte richting het toilet, maar kan gewoon via de hal. Ja, dan zijn we er eigenlijk alweer doorheen. 62 vierkante meter. Daar hebben we niet een uur voor nodig. En hier de hal nog een keertje. Met de deur naar het toilet. En links daarvan is een kastje gecreëerd of een ruimte gemaakt waar dan de wasmachine ingezet is. Er zou natuurlijk ook nog wat een deur voor gezet kunnen worden. En hier is gewerkt met een rolgordijntje. Nou, dan laat ik toch nog maar weer een keertje het uitzicht zien. Want dat is, vind ik zelf toch wel heel mooi.
Nou, belangrijk om te weten is dat er bij de service, bij de service dus ook kosten zitten. Hè, de welbekende servicekosten. Vanwege het feit dat hier dus wat meer service verleend wordt dan een gemiddeld appartement, liggen die ook wat hoger. Die liggen op €514,37 om precies te zijn per maand. En er komt dus er ook nog de €104 voor de maaltijden bij. Nou, en alle informatie over die vereniging die is terug te vinden ook op een website, serviceflatzandbergen.nl. Daar staat alles uitgebreid beschreven over waar je rekening mee gehouden moet worden met betrekking tot de vereniging. Het appartement zelf, met een plattegrond, de foto's, die heeft ook een website via Amersfoortse straatweg 90C1.nl. Daar is alle informatie over het appartement te vinden. Dit filmpje is daar straks ook terug te vinden. De prijs, uiteraard ook belangrijk, heb ik nog niet genoemd. €92.500. Dat is de vraagprijs. Volgende week kunnen we hier gaan bezichtigen. Dus bij interesse neem contact op met ons kantoor. Die gegevens die staan ook op de site. En dan hebben we volgende week dinsdag, de 31ste, de laatste van dit jaar, hebben we weer een nieuwe livestreaming bezichtiging. Dat is dan op de Juliana van Stolberglaan 116 in Naarden. Heel wat anders, maar zeker leuk om en de moeite waard om ook even te kijken. Dus dat is dinsdag 12:30. Voor nu bedankt voor het kijken en tot de volgende keer.